geleden. Ik ga jullie meenemen naar de jaren 50. Voor sommigen bekend terrein, voor anderen niet. En de vraag is, er wordt nog wel eens een beetje geïdealiseerd, hè? De goede oude tijd. Nou, dat is maar de vraag. Dagen van kind. Het waren de dagen van reinheid en regels. Vrijdags de tijl in, zeep in je ogen, harde handen en huishoudschorten. Het waren de dagen van was op het gastel, 5 cent voor snoepen, duim erop en spekkies, schoolmelk met vellen en kolen scheppen. Het waren de dagen van wintertenen, gat in je hoofd, gaat wel weer over, zondags naar oma, haar huis ruikt naar soep. Het waren de dagen van ik breng het geld in, jij hebt niets te willen, je woont in mijn huis. Nat zoentje van opa, wat word je al groot. Het waren de dagen van bloemen op ruiten, van turen naar vallende sneeuw, opstijgen, hoger en hoger en hoger, tot in de wolken en weg. Dankjewel. Ouderhuis. Het was te klein, wij te dicht op één. Waar moest onze adem heen? De ruimte kon 1 woede aan en was daarmee bezet. Wij vielen stil, bewaarden wat ons inviel. Wie weet zou er een later komen, buiten deze moedeloze muren. Zo zwegen wij een jeugd lang onze dagen vol. Schoven langs elkaar, droomden ons een leven, elk voor zich. Ja, leuk hè, die jaren 50. Verteren. Op de dag van mijn geboorte viel er eten uit de lucht. Vrede, riep men, vrede. Vrede kwam en er was eten. Mondjesmaat werd keus genoeg, werd overdaad. Zie me hier langs, naast volle kasten. Wat er ook mag knagen, niet de maag. Wat moet worden weggeslikt bij elke hap? Waar moet ik niet aan denken? Dank jullie wel.